Mijn naam is Frederik Wouters. Ik ben woonachtig te Stenokkerzeel, afkomstig van Kortenberg. Ik ben 42 jaar, gehuwd en 2 lieve kindjes. En dit jaar wereldkampioen fiederen te Servië. De eerste stappen in de hengelsport heb ik zoals denk ik vele mensen gezet via de vader. Mijn vader was een gepassioneerd visser, zowel met het vaste hengeltje, toen nog op 5-6 meter uit de kant op die vorentjes. En dan als kleine jongen mogen meegaan elke zaterdag of zondag met de vader voor op die kleine visjes te vissen. Later is er dan ook het roofvissen bijgekomen, het snoek en snoekbaars. Toen mocht dat nog allemaal met een levende aasvis. Dat is uiteraard nu overgeschakeld naar het kunstaas. Maar ik kan dus al gerust zeggen dat ik 37 jaar actief visser ben. En nu de laatste 10-12 jaar daarvan vooral hoofdzakelijk als feedervisser. Voor deel te nemen aan een wereldkampioenschap als voor België te vertegenwoordigen, zitten wij met het systeem binnen België dat wij met A- en B-internationals werken. Dat zijn er 16 A's, 16 B's. Daarvoor moet je schiftingswedstrijden doen, die zijn altijd op het einde van een jaar, in de maand september of oktober. En dan afhankelijk van hoeveel plekken dat er vrijkomen, heb je meestal 4 kandidaten die dat mogen B-international worden. Daar is het systeem binnen de B-internationals, de beste 3 mogen overgaan naar A-international. Uiteraard, het gevolg is dat de 3 mindere binnen de A-reeks dan dalen naar de B-reeks. En dan moeten we binnen de reeksen per seizoen worden eigenlijk 6 schiftingswedstrijden gevist. Dit gaat dan telkens over 3 weekends, zaterdag, zondag. En dan wordt er een klassement bepaald. Voor de moment hanteert in grote lijnen onze coach de regel van de beste 6 of de eerste 6 van het klassement. Dit is geen vaststaand feit, maar daar wordt de laatste 2 jaar wel rekening mee gehouden dat de mensen dat vooraan eindigen bij de A-internationals, de eerste 6, die krijgen dan de kans voor mee te gaan aan een wereldkampioenschap, voor daaraan te gaan deelnemen. Dan gaan we even een woordje hebben over het WK zelf. Dus het WK was te Servië, het dorpje Bela Crkva. Daar had het plaats van de 1e tot en met de 9e juli. Zijnde 8 en 9 juli was dan zaterdag, zondag de wedstrijddagen. En dan de 5 dagen ervoor, van maandag tot en met vrijdag, zaten we met de trainingsdagen. Voor ons was het uiteraard een nieuw water, heel onbekend voor ons, ook geen training voor het WK plaatsgevonden voor ons. Het was een zijarm van de Donau. De diepte op zich was klassiek, een 4-5 meter diepte op een afstand tot 40 meter. Voor mij verliep de trainingsweek eigenlijk iets moeilijk. Het was steeds een zoektocht, zeker niet bij de beste vissers van ons land qua aantallen van de katvissen. Ik had dan ook nog de pech dat ik 2-3 keer een bonusvis aangehad had in de vorm van een carassio tot 300, 500 gram, dat zich wist vast te zwemmen in de vegetatie. Dus voor mij tijdens de trainingsweek spijtig genoeg geen bonusvis en eigenlijk 5 dagen aan een stuk alleen maar katvis, katvis, katvis en katvis kunnen vangen. Van de eerste dag is het zoeken naar het aas. De tweede dag begin je al te weten van hoe en wat. Tot de vrijdag dan wist ik ongeveer van oké, dat is de manier, dat wisten we met de ploeg eigenlijk. De snelheid was misschien nog niet wat dat ze moest zijn, maar we wisten wel de manier wat dan nodig was denk ik voor de katvisjes te belagen. Uiteraard blijft het altijd een gok of dat je voor de katvis gaat of dat je die bonusvis probeert te vangen. Ook heel de trainingsweek door hadden we bij de andere landen gaan kijken, onze bankrunners waren daar gaan kijken van kijk, hoe pakken de andere bekendere landen het aan? Hoe gaan zij met de strategie om? En daaruit was gebleken dat heel veel landen het eerste half uur ook in de kant gingen vissen voor die ene bonusvis in de vorm van carassio tot 350, 400 gram. Hier en daar een uitzonderlijke brasem. Die werden toch meestal in het begin gevangen. Op de kortere afstand en 1 keer dat je voorbij die 35 meter ging was het eigenlijk allemaal katvis. Dus ik denk dat heel veel landen
landen dezelfde strategie gingen bepalen voor de 2 wedstrijddagen op zaterdag en zondag, zijnde even kort bij proberen en dan zoveel mogelijk katvisjes aan de haak proberen te krijgen. Dan komen we tot wedstrijddag 1 op zaterdag. Vrijdagavond moet onze coach, de coaches van alle landen uiteraard, naar de captains meeting gaan. En daar worden de vakken toebedeeld voor de vissers die dat de wedstrijd gaan vissen op zaterdag. Uiteraard is het plaatsnummer, effectieve plaatsnummer, daar daar wordt geen deel van uitgemaakt, laten we het zo zeggen. Het is enkel het vak wat je ter beschikking krijgt. Voor mij was dit het vak E. Nu bleek, vak A was een vak wat dat afzonderlijk lag, zijnde van links van de andere vakken uiteraard en met een tussenstuk van een 250-300 meter met een heel klein sluisje. En dan vanaf vak B, B1 eigenlijk, tot en met E27, want we waren met 27 landen, lagen alle sectoren tegen elkaar. Zaterdagmorgen kreeg ik dan mijn nummer toebedeeld, E1. Normaal altijd een kopplaats, maar aangezien dat de vakken B tot en met E27 tegen elkaar liggen, was er geen sprake van een kopplaats. Maar niet tegenstaande, in het begin van een sector kan goed of slecht zijn. Zoals ik daarnet ook zei, hebben wij de keuze mogen maken van de coach van eerst een half uur in de kant te proberen vissen, tussen die 10 en de 15 meter, in de hoop van die bonusvis aan de haak te slagen. Zolang dat we beet kregen, mochten we er vissen. Bij het eerste signaal mogen we voorvoederen 10 minuten. En dan het tweede signaal mochten we beginnen vissen. Ik zat dan ook klaar voor het dadelijk te kunnen inwerpen. En na 30 seconden had ik al een kleine blik van 250 gram in de bewaarzak steken. Dat is natuurlijk altijd een bonus. Als je weet dat het gemiddelde gewicht tussen de 25 en de 30 gram lag voor de katvisjes, was dat toch al 8 of 10 katvisjes dat de concurrerende landen moesten vangen. Als die vis dan dadelijk gevolgd wordt door een carratio van een 100-150 gram, dan weet je van oké, ik ben mee met de kop van de sector en ik doe mee voor vooraan te eindigen na de eerste 10 minuten. Alles kan dan uiteraard nog veranderen, maar ik had dan het geluk toch wel, moeten we zeggen, want het blijft toch ook wel een deel geluk. De strategie bepaalde ook veel, maar ja, je moet het geluk hebben met de aanpak van je buren, want de 2 mensen naast mij, hun kortste plaats, die lag op 30 meter, de 2 mensen links van mij, 2 mensen rechts van mij, idem dito. Dus eigenlijk had ik een kleine vrijgeleide op de korte plaats op 11 meter. En daar kreeg ik dan ook regelmatig visjes in de vorm van blikken, carrassios tussen 50 en, zoals ik daarnet zei, 250 gram. Na een half uur kreeg ik de melding van de coach van moest het stilvallen van toch de verre afstand aan te voederen voor die katvissen zeker op de plaats te krijgen. Maar ik heb dan toch nog heel even mogen ook en kunnen doorzetten op die kortere afstand, omdat ik toch nog een van de weinigen was van onze Belgische ploeg dat op die afstand beet bleef krijgen. En dan lukte het mij na een 45 minuten, 50 minuten denk ik, van een hele mooie vis te verzilveren. Namelijk de bonusvis in de vorm van een brasem van om en bij de kilo. Als je dan weet dat je na een klein uurtje vissen, 1,6 kilo, 1,7 kilo vis in het bewaarnet hebt steken. En dat de trainingsweken bij mij draaiden tussen de kleine kilo en 2 kilo vis maximum. Dan voel je natuurlijk dat daar wel iets in zit, dat er mogelijkheden zijn. Uiteraard was de beslissing van de coach ook gewoon voortdoen wat je aan het doen bent. Zolang dat je beet krijgt, niet veranderen, niet op die katvis gaan gokken. In aantal beten, aantal vissen zat ik ergens in de middenmoot van het vak. Maar uiteraard, kwaliteit was veel groter, omdat, laten we zeggen, 95% zich vooral concentreerden op die katvissen. En dan uiteindelijk 5 uur constant regelmatig een visje. Dan 10 minuutjes, 3 visjes vangen, even een rustpauze, dan terug 10 minuten, 3 visjes vangen. Het was echt in periodes, maar uiteindelijk bracht het mij toch een 37 of alleen een kleine 40-tal visjes op het einde van de wedstrijddag op zaterdag. Wat dat dan resulteerde in 5,70 kilo. Achteraf, na de weging, bleek dat ook dat met 890 gram voorsprong voldoende was voor de eerste plaats in mijn vak te vissen. En dat was dan eigenlijk het einde van wedstrijddag 1. Dan komen we tot de dag 2, de laatste wedstrijddag uiteraard. Daar wil ik toch nog even een kleine anekdote over vertellen.
Van in het begin van de trainingsweek heb ik aan mijn collega vissers en coaches, bankrunners van de nationale Belgische ploeg, had ik meegedeeld. Sorry jongens, maar ik heb een droom gehad 2 weken geleden. Ik ga A1 loten, dus zijn een van de 4 kopplaatsen op 135 vissers. Iedereen heeft mij een hele week eigenlijk een beetje uitgelachen, kunnen we zeggen. En daarom meegelachen, laten we het zo zeggen. Het werd regelmatig opgeroepen. Zeker na gisteren, de dag E1. Het was wel degelijk een 1, hadden ze gezegd, maar niet A1, het was E1. Maar het lachen verging iedereen op zaterdagavond, omdat ik dan de melding kreeg van onze coach na de captains meeting dat ik wel degelijk in vak A ging zitten en dat die A1 dus nog altijd tot de mogelijkheden behoorde. Zondagochtend, de laatste wedstrijddag, 5:15 zitten we aan het ontbijt en effectief de coach belde ons op om te melden dat mijn droom wel degelijk werkelijkheid geworden was en dat ik het geluk had van naar vak A1 te mogen gaan. Wetende dat je een eerste plek gevist hebt in je sector op zaterdag en dan mag je naar een A1 gaan, dan moet je jezelf ook wel kunnen realiseren dat dit een unieke kans was voor wereldkampioen te worden. Ondanks dat ik dadelijk wel gaan kijken was van wat was het resultaat van die man op zaterdag op A1. Die wist dan een 3e of een 4e plaats te behalen. Dus vis zat er zeker en vast al, dat wisten we al. En dan was het de bedoeling van uiteraard van terug de eerste plaats te behalen in het vak. We hebben dan ook, want ik had nog een collega, Kurt, bij de nationale ploeg, die had ook een 1 gevist op zaterdag. We hadden dan ook van de coach de vrijgeleide gekregen, omdat we met de ploeg te ver stonden voor het podium te ambiëren, dat we vol voor onze kans mochten gaan voor een tweede 1 te kunnen vissen, voor die eerste plaats opnieuw te bereiken. En ja, 2 eentjes op een wereldkampioenschap, dat maakt natuurlijk een hele grote kans voor op het podium te eindigen. Om een lang verhaal kort te maken, zelfde strategie, in plaats van 11 meter op 12,5 meter en vol 5 uur op die korte plaats gevist. Geen één echte bonusvis gevangen, maar wel een hele dag door visjes tussen de, laten we zeggen, tussen de 75 en de 250 gram kunnen vangen. Wat dat dan uiteindelijk resulteerde in 4 kilo 400 en een beetje. Opnieuw genoeg voor sectorwinst in het A-vak deze keer. En na de 1 van zaterdag, dus opnieuw een 1 op zondag. En een heel grote kans voor een podiumplaats op mijn eerste WK-deelname. Dus dat was voor mij wel zeker spannende momenten dadelijk na de wedstrijd. Dan kreeg ik van de coach eerst te horen en de hulpcoach dat er 3 mensen, waarschijnlijk 3 mensen waren met 2 eentjes. En dat het voor mij op basis van gewicht waarschijnlijk brons zou worden. Pascal, onze hulpcoach, die wist dan ook te vertellen, beter brons dan zilver, zegt hij, want bij zilver heb je het gevoel dat je de eerste plaats verloren hebt. Tegenover brons ben je tevreden dat je mee op het podium staat. Na 5 minuten werd het brons dan omgezet naar zilver, omdat er dan toch iemand van Polen was dat geen 1 viste, maar een 2 in zijn vak. En nadien bleek dan ook nog dat de Duitser Felix Schuurman ook geen 1 maakte, maar een 2. En plots werd ik dan uitgeroepen tot wereldkampioen. Alles is natuurlijk onofficieel totdat je alle bevestigingen krijgt van de FIPS. Maar als je dan merkt dat alle ploegen toch felicitaties komen wensen, dan begin je toch meer en meer te realiseren wat dat je verwezenlijkt hebt. En laten we kort zijn, dat is een droom van vele vissers voor daaraan te mogen deelnemen, maar dan effectief ook wereldkampioen te worden. Alles moet meezitten. Het is moet ik eerlijk zeggen, een zalig gevoel. Daar ben ik ook wel nuchter in voor te beseffen van dat ik zeker misschien niet de beste visser was wat dat daar aanwezig was, maar dat ik op het juiste moment de juiste keuzes heb gemaakt, wat dat in de hengelsport toch ook zeer belangrijk is. En die A1 op zondag heeft zeker een duwtje in de rug gegeven voor tot dit resultaat te komen. Bij deze unieke ervaring uiteraard horen ook prijzen in de vorm van een niet te miskennen beker en de gouden medaille die dat je toebedeeld krijgt.
uniek uiteraard. Ik moet ook zeker één ding doen, een aantal mensen bedanken, vooral coaches. Heel belangrijk, bankrunners die dat de ploeg ondersteund hebben tijdens de trainingsweken, die dat met informatie gekomen zijn. En dan uiteraard de ploeggenoten in de vorm van de vissers. Cruciaal belang binnen deze sport, laten we het zeggen. Wil je resultaat behalen, is een ploeg echt belangrijk. En ik denk dat wij echt wel dit jaar konden zeggen dat we met een ploeg ter plaatse waren van de Belgen. Alle informatie werd zeker gedeeld, dus daar wil ik zeker mijn collega's voor bedanken. We hebben samen dit resultaat behaald. Dit is niet het resultaat van een individu, alhoewel dat het wel een individuele prijs is. Bij de bedankingen moeten we toch nog één ding zeker niet over het hoofd zien. En dat zijn onze sponsors van goudwaarde. Wetende dat wij binnen de hengelsport, het is natuurlijk voor iedereen moeilijk, alle disciplines moeten sponsoring krijgen. We krijgen een beperkt budget van Sportvisserij Vlaanderen, uiteraard. Maar we moeten eerlijk zijn, onze sponsors, alle andere sponsors dat we hebben, die zijn van cruciaal belang voor onze ploeg. En die maken het mogelijk dat wij voor een beperkt budget die reis hebben kunnen maken. En ja, uiteraard, achter elke visser moet ook een goede familie staan. Zeker de vrouw, de kindjes, super trots, gesteund van A tot Z. Zelf een beetje ontgoocheld dat het Servië was. Dat ze er spijtig genoeg door omstandigheden niet konden bij zijn. Ze hadden dat graag willen meemaken uiteraard, wat ik ook wel graag had gedaan. Maar dat was in deze omstandigheden niet mogelijk. Maar bij de thuiskomst was er dan toch een klein feestje voorzien, waar dat een 30, 40 personen mij stonden op te wachten. En dat zijn natuurlijk dingen, dat zijn herinneringen die voor het leven blijven. En dan uiteraard, mijn vader is mijn steun altijd ook geweest van in het begin. Hij heeft mij leren vissen, heeft mij de stap tot de hengelsport bijgebracht en maakt nog steeds mijn onderlijntjes allemaal. Dus ik durf eerlijk zeggen dat ik nog nooit een onderlijntje geknoopt heb. Dat allemaal mijn vader is dat doet voor mij. Dus zeker en vast, familie is heel belangrijk ook. Je bent tenslotte ook heel veel weg van huis. Dat ze daar mee achter staan, dat het een beleving is van de familie en niet iets wat jij alleen doet. Dus daarvoor wil ik de mensen zeker ook bedanken. En wie weet, volgend jaar is de kans vrij groot dat ik mijn titel mag gaan verdedigen. Meer dan waarschijnlijk zal dat Spanje worden. Ook al iets gemakkelijker bereikbaar voor familie en vrienden. Dus wie weet zijn er dan supporters bij voor de Belgische ploeg te komen aanmoedigen in Spanje.